de Belgian stage. Zit vol met rode vlaggen, zoals je hier kunt zien. Kan ik hier vragen aan de mensen waar hun rode vlaggen zijn? Zwarte tanktops en dat zou mega gespierd zijn, maar de benen kloppen niet. Moet dat niet kloppen niet? Ja, nee, dan zijn er zo mega gespierd aan boven en mega mager beneden. Mensen denken dat ze het zijn. Ja, ik heb zo van die vlechtjes in mijn haar. Hè. Mensen die zo random aan mijn vlechtjes komen. Blijf er gewoon van af, denk ik aan. Ja, blijft er gewoon iets af. Rondhoeren op een camping. Ik vind een red flag. Ik vind dat een red flag, ja. Dat snap ik. You can do whatever you want. It's a festival, man. You can do whatever you want. Sorry, I have got a boyfriend, so I don't have a Oh no, but it's okay. Yeah. Oké. Ik ben momenteel ook niet zo nuchter eigenlijk. Wat is een red flag aan jullie zelf? Soms ga ik wel over het randje qua drinken dan. Ik ben redelijk possessive. Dat ik te veel mensen trakteer als ik zat ben. Ik trakteer iedereen, ik betaal de hele avond, maar ik heb geen geld. Maar ik vind het ergens wel mooi, je wilt iedereen een goede avond geven. Als Clémentine Caron daar rondloopt, heb ik echt een probleem. Ja, ik ben te loyaal. Loyaal zijn is een red flag. Ik zeg het u, dat is een red flag. Vrouwen Loyaal willen zijn. op klootzakjes. Wat is een rode vlag van u persoonlijk? Ik kan mijn eten niet delen. Wil je een stuk van mijn pizza? Graag. Zie dat wel pijn, hè? Ik kan het, ja. Te veel pintjes drinken. Her red flag is like she's the most beautiful one here. Oh, that's so sweet. Give each other a hug, come on. Yeah. Oh, oh ik zit weer alleen. My hair. Your hair. Yeah. I think it's beautiful. Thank you. It's perfect, my friend. Nothing. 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 I'm so good. Not perfect. Andrew. Nothing. Nothing. You're perfect.